Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat volgens premier Pisas Curaçao zich gaat omtoveren tot een Blue Nation. Het heeft natuurlijk allemaal te maken met de Blue Wave, deelname aan het WK. De komende maand zal Curaçao zich omvormen tot een blauwe golf. Gisteren presenteerde de regering van Curaçao het programma Blue Nation. En volgens Pisas is dat een programma dat veel meer behelst dan alleen maar sport. Blue Nation is een nationaal programma dat zich de komende periode voortdurend zal ontwikkelen en verschillende activiteiten in de gemeenschap zal omvatten. Ministeries, overheidsinstanties, bedrijven, vrijwilligersorganisaties, wijken, scholen en burgers bundelen hun krachten om van de maand juni een periode van eenheid en nationale trots te maken. Aldus de premier, en we horen daar de komende tijd nog veel meer over. Maar bij de presentatie van de Blue Nation was voetballer Tahi Chong ook aanwezig. Mooi om te zien dat we ons op deze manier voorbereiden voor deelname, historische deelname aan het WK. Volgens de Centrale Bank bleef de financiële sector in 2025 weerbaar. Dat heeft de voorzitter of de directeur van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten laten weten gisteren bij de presentaties van het Financial Stability Report. De financiële sector van Curaçao en Sint Maarten bleef vorig jaar weerbaar, ondersteund door sterke kapitaal- en liquiditeitsbuffers en solide groei, met name in de toerisme- en vastgoedsector. De vooruitzichten zijn echter uitdagender en onzekerder geworden door een toenemende blootstelling aan wereldwijde schokken en opkomende binnenlandse kwetsbaarheden. Verder zei de directeur van de bank dat het rapport de toestand van de financiële sector in Curaçao en Sint Maarten beoordeelt met een focus op banken, verzekeraars en pensioenfondsen. Dat is zeg maar de kern van het Financial Stability Report. Deze instellingen beheren gezamenlijk een actieve waarde van 28,8 miljard gulden. En dat staat ongeveer gelijk aan 3 keer het binnenlands product van de Monetaire Unie. Minister Boekhout vergadert over de ebola-uitbraak. Daar heeft de overheid vanochtend vroeg een persbericht over uitgebracht. Want minister Boekhout van Gezondheid nam gisteren als onderdeel van de delegatie van het Koninkrijk der Nederlanden tijdens de jaarlijkse World Health Assembly van de World Health Organization in Genève deel aan een internationaal overleg op hoog niveau over de huidige uitbraak van ebola en de noodzaak om het wereldwijde beheer van gezondheidscrisis te versterken. En Boekhout die benadrukte het belang van paraatheid om te voorkomen dat deze uitbraak zo verder over de wereld zal verschijnen. Daarom is er belang van internationale actie en samenwerking, aldus Boekhout. Nos País is het officiële kanaal voor het WK. En het mediabedrijf heeft gisteren daarover een persconferentie gegeven. Begin deze maand heeft Nos País Television een exclusieve overeenkomst met FIFA ondertekend voor de exclusieve televisie- en radio-uitzendrechten van het Wereldkampioenschap Voetbal 2026. Volgens Nos País Television is dit een belangrijke mijlpaal. Het is het enige kanaal op Curaçao dat alle wedstrijden van het grootste sportevenement ter wereld mag uitzenden. Kijkers kunnen alle 104 wedstrijden volgen, waaronder uiteraard die van de Blue Wave. De uitzendingen zullen beschikbaar zijn via digitale platforms kanaal 104 en 88, evenals via het YouTube-kanaal, de website en de mobiele app van Nos País. 2 ondernemers beschuldigd van lidmaatschap van NLS. De zaak Themis die stond gisteren weer op de rol in de rechtbank. In de eerste zaken van Themis werden verschillende personen veroordeeld, waaronder Irvin Natu Wawu, die beschouwd wordt als een van de leiders van NLS en tot levenslang werd veroordeeld. In de zaak Themis 2 beschuldigt het Openbaar Ministerie 2 personen van verschillende strafbare feiten. Het gaat om een 64-jarige zakenman, die is eigenaar van een makelaarsbedrijf, en een zakenvrouw met een schoonmaakbedrijf. Die laatste was niet aanwezig omdat ze zich vanwege gezondheidsredenen in het buitenland bevindt. Volgens het Openbaar Ministerie hebben ze te maken met heel veel witwassen, onder meer via een terrein in Zuurzak Villa Park. En hebben ze zich
schuldig gemaakt aan het helpen van de NLS. Daarna wordt de zakenman veroordeeld, verdacht van het exploiteren van een clandestine bank zonder vergunning. En de vrouw die wordt verdacht onder meer ook van het witwassen van een terrein en het witwassen van bijna 1 miljoen aan contant geld. Vandaag zullen trouwens de advocaten hun verdediging presenteren nadat het Openbaar Ministerie gisteren is begonnen met alle beschuldigingen. Restaurant vanuit auto beschoten. In de avonduren ging de politie van Barber met spoed naar de Camina Prospero Royer om een schietincident af te handelen. Bij aankomst constateerden zij dat de man in de SUV was langsgereden en schoten had afgevuurd op restaurant Baudi Palu Snack. Agenten troffen meerdere huls op de weg aan en verzochten de recherche om nader onderzoek te doen. Ongeluk op de Santa Rosaweg, dat gebeurde gisteren. Gisterochtend kreeg de meldkamer van de politie een melding van een verkeersongeval met gewonden op de Santa Rosaweg. Bij aankomst troffen agenten een pick-up en een scooter aan die bij het ongeval betrokken waren. Volgens informatie die de politie ter plaatse ontving, wilde de bestuurder van de pick-up een parkeerterrein van een bedrijf oprijden. Toen kwam de scooter en vervolgens botste de scooter hard tegen de zijkant van de pick-up. Deze berijder van de scooter liep verwondingen op aan zijn been en aan zijn borst. En een ambulance heeft hem naar het ziekenhuis gebracht voor verdere medische behandeling. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Gisterochtend was het zover. Dick Advocaat, de bondscoach van Curaçao. Hij begon in 2024, nam in februari 2026 afscheid vanwege gezondheidsredenen van zijn dochter. Maar hij is weer teruggekeerd. Vorige week dinsdag is een akkoord getekend. En gisteren presenteerde hij de nieuwe selectie van het Curaçaose voetbalelftal. Hoewel nieuw. Veel spelers waarmee hij het de afgelopen periode heeft gedaan, zijn nog steeds onderdeel van de selectie. En hij heeft er vertrouwen in. Hij ziet geen reden om veel nieuwe mensen op te roepen. Juist omdat met dit team deze historische bijdrage natuurlijk is behaald. Deelname aan het WK. Dick Advocaat toonde zich vastberaden en wilde niet te veel terugblikken op de afgelopen periode. Waarin in de media werd gesproken over positiebepaling van de spelers. Over Fred Rutte die vertrokken is als bondscoach en meer van dat soort zaken. Onder meer Kees Jansma die geen perschef meer is. Volgens Dick Advocaat moeten we ons nu focussen op het voetbal. En tijdens deze persconferentie stelde ik hem daar enkele vragen over. Kijk even naar dit fragment. Dick Advocaat, fijn dat u weer terug bent. U zegt het belangrijkste is dat we een goed WK gaan spelen. Maar het is de afgelopen weken over andere dingen gegaan, hè? Over de positie van Rutte, over uw positie. Hoe krijg je nou weer al die spelers terug in de focus die we de afgelopen jaren hebben gehad? Is dat moeilijk? Nee, dat is niet moeilijk. Althans, dat denk ik niet. Want als je naar zo'n toernooi gaat, dan is iedereen gefocust. En als je niet gefocust bent, dan speel je niet. Maar als de hele team zegt... Dus spelers bepalen zelf of ze spelen of niet. Maar zo'n discussie over de bondscoach, raakt dat het team? Nou, ik denk dat er genoeg over gezegd en geschreven is. Ik denk dat we maar eens naar een goede richting moeten kijken naar het toernooi. En hoe we daar, en dat begint aanstaande maandag al. Dus er is genoeg gezegd en geschreven erover. We moeten verder. En ik denk dat iedereen zin heeft om te laten zien wat we kunnen.
Er komt niet eens nog een algemene praatsessie tussen u en de spelers. Het gaat gewoon weer met het gezicht naar de wedstrijden. Aanstaande maandag komen de spelers bijeen in Noordwijk in Nederland. Dan bereiden ze zich voor op een wedstrijd in Schotland. Eind mei, 30 mei, dat is een vriendschappelijk duel. En 6 juni, hier op Curaçao, wordt een uitzwaaiwedstrijd georganiseerd tegen Aruba. En dan gaat de vizier helemaal op het WK. Bij dat WK en bij de selectie van Curaçao zijn trouwens 10 spelers die ooit het shirt van PSV droegen. Daarmee is het bijna een soort klein PSV, want er zijn 26 spelers in de selectie. Dat meldt het Eindhovens Dagblad vandaag. Armando Obispo, die speelt nu nog steeds bij PSV, dat is misschien ook wel de bekendste. Maar spits Jurgen Locadia, nu van Miami FC, die speelde ook bij PSV. Joshua Brenet was bij PSV actief. Shurendi Sambo, die bij Sparta uitkwam, speelde voor PSV. Ook Devron Vonville, die is nu bij NEC actief, maar die speelde in jeugdteams bij VSV. Tariq Bodak keepte bij Jong PSV. Eloy Room was in het verleden reservedoelman in Eindhoven. Livano Comenencia speelt momenteel bij FC Zurich, maar die speelde ook voor PSV. En zo is er een hele lange lijst. Richard Libazour was actief in de jeugdopleiding. En Jeremy Antonissen, die speelde ook in de jeugdopleiding. Dus daarmee is er een heel contingent aan spelers die PSV-roots hebben. Nou, en die zijn landskampioen geworden voor de derde achtereenvolgende keer. Dus dat biedt goede vooruitzichten voor Curaçao. Dan gaan we tot slot nog naar internationaal nieuws. Cuba waarschuwt voor een bloedbad als Amerika het land wil aanvallen. En Washington heeft nieuwe sancties opgelegd. Die waarschuwing voor een bloedbad werd gedaan door de Cubaanse president Miguel Díaz-Canel. Hij benadrukte maandag het recht van het eiland om zich te verdedigen. En dat deed hij nadat de nieuwssite Axios meldde dat Havana meer dan 300 militaire drones had aangeschaft uit Rusland en Iran. Volgens het rapport zou daarmee Havana overwegen deze te gebruiken tegen een Amerikaanse basis in de baai van Guantanamo. Maar dat is volgens Cuba helemaal niet waar. Dit komt allemaal binnen een situatie waarbij er sprake is van veel spanning. Want Washington voerde maandag de druk op Havana op door sancties aan te kondigen tegen de Cubaanse inlichtingendienst en 9 Cubaanse burgers, onder wie de minister van Communicatie, Energie en Justitie. Trump beschouwt Cuba, op ongeveer 150 kilometer van de kust van Florida, als een uitzonderlijke bedreiging. De olieblokkade die Amerika eerder heeft ingevoerd, heeft ervoor gezorgd dat de Cubaanse economie vrijwel geheel is lamgelegd. En er is een tekort aan voedsel en medicijnen en langdurige stroomuitval. Er zijn internationale humanitaire hulp gekomen uit Mexico. En op die manier wordt zeg maar het ergste voorkomen, maar de situatie is erg treurig in Cuba. De Cubaanse minister van Voedingsindustrie verklaarde dat de lading melkpoeder is binnengekomen vanuit Mexico. En ook bonen voor kinderen en ouderen. Dus echt op het basisniveau heeft Cuba hulp nodig. We houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws voor u in de gaten blijven houden. Doen we morgen weer en ik hoop dat u dan weer kijkt. Allerbeste, tot ziens. Dag.